Mrs. Miller, waar bent u nou weer mee bezig? We doen een spel, stap over de lijn even. Maar Mrs. Miller, we zijn hier niet op de basisschool. We zijn hier om te scoren, om tienen te halen. Neem me niet kwalijk, mevrouw Alexia. Maar het gaat echt niet alleen om goede cijfers op deze school. Ik vind het net zo belangrijk dat mijn leerling zich thuis van me in de brug was. Maar Mrs. Miller, hebt u me gisteren al helemaal niet geluisterd? Ik heb u toch duidelijk verteld wat er allemaal op het spel staat? De titel Beste Brugklas van Nederland. Nieuwe digiborden in alle lokalen. En een geheel bedoelde cruise voor alle leraren en overal personeel. Dat u staat te zingen en te dansen, dan kunnen we het wel vergeten. Er moet iets gewerkt worden. Hé, hey, jij daar, wat is de wortel van 22? Wortel 11? 2 plus 2 is 4. Mevrouw? Ja? De wortel van 22 is 4,6904 en dan nog wat decimalen. Precies, hoe moeilijk kan het zijn? En hoe weet u deze les van Oezbekistan? Jij daar. Oezbekistan? Stan? Ik weet niet hoe ons Oezbekistan is. Mevrouw, we zitten in de brugklas. Wat bedoel je? De brugklas van het Kayum College. Een beetje basiskennis mag toch wel verwachten van je. Kom op, de president van Oezbekistan. Karimov. Wat een nerd, zeg. Ah, jonge dame, hoe lang duurt het 80 jaar de oorlog? Ja, de 80 jaar. 68 jaar. Ja, het vette onvoldoende blad kleerkastje heeft voorgezegd. Ja, zoals je dat Joyce, het grootste zangtalent van Nederland, heel gewoon mee op school. Geen capsules, geen diepe gedrag. Nee, de ster van het Joyce. De Beyoncé van de Lage Landen is er gewoon hard aan het weg. En nu een shot van de hele klas gaan. Mevrouw Alexia? Wat is er aan de hand? Er is een taart voor de zon. Taart? Wat bijzonder smakelijk. Aaron, dankjewel. Een excuus voor je wachtgedrag neem ik aan. Het is wat aan de late kant, maar ik ben blij dat je eindelijk je leven begint te eten. Die taart? Die komt niet van mij, hoor. Niet? Oh, van een van je ouders zeker. Dankbaar voor het geweldig onderwijs dat wij je geven. Dat hoor ik wel vaker, dan krijg je zeer regelmatig. Die taart, jongen. Er zit een briefje bij. Wat fijn dat ik hier naar de brugklas mag. Ik vind het super leuk hier. Veel kusjes en groetjes van Joyce. Dames en heren, wat een aardige baan met de deurs. En wat attent. Een taart sturen aan de leraren van je school. Huh? Heb ik een taart gestuurd? Wat aardig van mij. Nou, ik heb die taart helemaal niet gestuurd, hoor. Ik denk dat mijn manager dat heeft gedaan. Adele! Ja, Joyce? Heb jij die taart soms gestuurd? Ik weet van niks. Misschien heeft mijn secretaris het gedaan. Maar dat maakt niet uit, Joyce. Het is alleen maar goed als mensen denken dat je zo attent bent. Ik denk dat we deze taart in dankbaarheid moeten aanvaarden. Jongens en meisjes, ik stel voor om een taartpoot in te lassen. Jongens en meisjes, gaan jullie maar even voor jezelf aan het werken. Oeh, wat? Krijgen wij niks? Nee, deze taart is duidelijk van het beste. Mrs. Miller, zou u hem even willen aansnijden? Natuurlijk. Alsjeblieft, voor u een stuk. En voor u een stuk, meneer Zuur. En voor u, meneer Bruintje, een extra groot stuk. U moet er nog van groeien. Pardon? Ik wil net zeggen, jullie rode besjes bijzonder smakelijk. Nou, inderdaad, wat een kwaliteit. Ik voel me denk ik niet zo leuk. Excuseer, moet één gemaakt van... Oh. Meneer Zuur, kunt u helpen? Mevrouw Les helemaal niet goed. Wat? Oh, sorry. Ik voel me ineens nogal duizelig en misselijk. En ik krijg vreselijk last van mijn zuurbranden. Ik denk niet dat ik... Wat is aan de hand? Miss Miller, ik denk dat we even 1-2 moeten bellen. Even.
1, 2, 2. Pizza Miller, kan je klikken? Het gaat niet goed bij mij. Ah, wat dan? Mrs. Miller, wat is er aan de hand? Aanstellenitis. Misschien is het een allergische reactie op slagroom. Daar hoor je wel eens van, dat mensen allergisch zijn voor koelmelk eiwit. In dat geval moeten we ze meteen inspuiten met adrenaline. Sorry hoor, maar dit is dus geen allergische reactie. Thank you.